Beste kijkers, welkom bij de highlights van het allereerste evenement van de Dutch Racing Trophy op het circuit van Zandvoort. De nieuwste TNT race-serie in Nederland en België met een uiterst gevarieerd startveld en een grote hoeveelheid tracktime. De deelnemers van de trophy zijn onderverdeeld in 4 divisies gebaseerd op een maximale rondetijd over 1 ronde. En in deze divisies zullen de rijders strijden voor een klasseoverwinning. De vrije training van 30 minuten is de eerste sessie die wordt verreden op de vrijdagmiddag tijdens de paasraces hier in Zandvoort. De eerste meters worden zonder enige problemen afgelegd en alle teams maken goed gebruik van de beschikbare rijtijd. De snelste tijden in het algemeen klassement worden gereden door Emily de Heus, Remco de Beus en de equipe van Hoefner en Maas. Na deze sessie wordt er direct keihard gewerkt door de pitcrews om de auto's weer gereed te krijgen voor de volgende sessie. De rijders in hun teams debriefen en nemen de beste strategie door voor de kwalificatie. Gedurende deze kwalificatie dient elke rijder 2 snelle getimede rondes te plaatsen. De snelste tijd van deze 2 bepaalt de startopstelling voor race 1 en race 3 en de tweede tijd bepaalt de startgrid voor race 2. De kwalificatie vindt plaats onder een voorzichtige lentezon, terwijl we hier Ted van Vliet en Nicky Terpstra in hun BMW's zien en ook deze sessie verloopt vlekkeloos. Met hier het top 3 resultaat van alle 4 divisies. En dan direct door naar race 1 van de 3, waar we bij de start direct een agressieve aanval van Remco de Beus en E46 GTR zien. En helaas een relatief voorzichtige start van Jan-Willem Boksman in de BMW M2 CS Racing. Het complete veld raast op de Tarzanbocht af en het is een drukte van je welste. En vooraan is het gevecht direct van start met Ruud Olij in de F80 M3 en de rijderscombinatie van Hoefner Maassen in de BMW M240i, die zich er aan de binnenkant van bocht 2 probeert langs te wrikken. Na een aantal rondes komt het complete startveld in hun flow. De 50 minuten durende race is nog lang en ook de verplichte pitstop mag niet worden vergeten. Hier zien we de Cupra Leon TCR van Bert en Emily de Heus de 2 M2's voorbij gaan terwijl zij zich klaarmaken voor de pitstops. Tijdens deze pitstop, die tussen de 20ste en 30ste minuut van de race moet worden uitgevoerd, moeten de auto's minimaal 70 seconden stilstaan. Op deze manier krijgen de teams met meerdere rijders op 1 auto ook de kans om met een rijderswissel competitief te zijn in hun divisie. Terwijl de BMW M2's met elkaar in gevecht zijn, moet de M3 van Remco de Beus helaas opgeven na contact met een auto uit een andere divisie en is het helaas eindeverhaal voor de eerste DRT-race van Remco. Verder op de baan blijft het spannend wanneer Peter de Lauw zijn Cupra Leon TCR onderweg naar bocht 9 aan de binnenkant van de BMW M2 CS van Patrick Grootscholten mee te plaatsen. Tot aan de laatste ronde rijdt het groot deel van het veld nog ontzettend dicht bij elkaar en gaat de strijd door tot de laatste meter. Deze close call tussen de E46 van Rechterschot Racing en de M240i van MDM Motorsport was misschien net iets te krap voor het goede, maar gelukkig brengen beide coureurs er zonder kleerscheuren vanaf en een klein moment later komt de eerste race en daarmee ook de eerste dag van de Dutch Racing Trophy tot zijn einde. Na de eerste lange dag hard werken voor zowel mens als machine is het tijd voor een voedzame maaltijd volledig verzorgd door de catering van circuit Zandvoort en inbegrepen voor de deelnemers van de Dutch Racing Trophy. We gaan direct door naar een ontzettend natte zaterdag, de tweede dag van de Dutch Racing Trophy waarop de tweede en derde races zullen worden verreden. Het veld neemt plaats achter de safety car voor de opwarmronde, welke direct gevolgd zal worden door een rollende start. De omstandigheden zijn verraderlijk. Het is spekglad op het natte en koude asfalt gelegen in de Noord-Hollandse duinen hier in Zandvoort. En dan de start van race 2. Het zicht is slecht en de baan is niet te vergelijken met de voorgaande dag. Desondanks verloopt de eerste ronde zeer voorspoedig. Tevens weerhoudt het de deelnemende coureurs niet van het neerzetten van snelle rondetijden. Het gevecht met het gebrek aan grip blijft aanhouden en dat is flink aanpoten voor de coureurs. Ook voor Seymour Kerix in de BMW M2 CS Racing. Het veld zit lange tijd dicht op elkaar. De spray die de regenbanden veroorzaakt maakt het er niet gemakkelijker op. Wat het voor de teams wel makkelijker maakt is dat er in de Dutch Racing Trophy een vrije bandenkeuze is. Welk merk er wordt gebruikt is dus volledig aan de teams. De deelnemers in de verschillende divisies komen elkaar regelmatig tegen, maar zitten elkaar nauwelijks in de weg. En dat is maar goed ook. De coureurs zitten in de opperste focus en hebben alle aandacht nodig om hun wagen op de baan te houden. Ook op het rechte stuk kunnen we zien dat er in de weersomstandigheden geen verbeteringen zitten in race 2. De regen blijft vallen en de baan blijft kletsnat. De toeschouwers die de regen durven te trotseren is het een genot voor het oog. Over de gehele baan wordt gevochten voor de beste positie en in een aantal van de divisies is de hoogste trede van het podium nog niet vergeven. Hier zien we dat de M2's in het veld ontzettend aan elkaar gewaagd zijn en ook de M240i's weten hun aansluiting te vinden. In de regen is het goed te zien hoeveel de auto's van elkaar verschillen. De balans in de TCR's met hun voorwielaandrijving en het grote scala aan BMW's met achterwielaandrijving is zichtbaar anders. Net als in de eerste race zijn nu ook de 70 seconden durende pitstops verplicht voor alle auto's. Door de aanhoudende regen zijn bandenwissels niet noodzakelijk en is het voor de coureurs een welkom moment om weer even op adem te komen.
Na de stops wordt het hoge tempo direct opgepakt voor de laatste stint van de tweede race van de Dutch Racing Trophy. Sommige coureurs hebben de smaak goed te pakken en werken zichzelf bloedsnel door het startveld heen. Bijvoorbeeld de M240i van MDM Motorsport die hier de M235i van Speed on Wheels voorbij gaat. De druk blijft op de ketel in de laatste rondes van deze race op een kletsnat Zandvoort. Na 50 minuten valt de vlag met in beeld de top 3 resultaten in de divisies. Wederom staat Ruud Olij voor JR Motorsport op de bovenste trede van het podium in divisie 1. In divisie 2 komt de equipe van Hoefner-Maas voor MDM als winnaar uit de strijd. Divisie 3 is op de valreep beslist. Patrick Grootscholte kwam als eerste over de streep, maar na 5 seconden tijdstraf voor een fout bij de start valt hij terug naar de tweede plaats. Hierdoor nemen Peter en Matthijs de Lauw in de Cupra Leon TCR van Autosport de Jong de overwinning over. In divisie 4 is Bart de Ketelaar in de GT86 van Golden Tree Racing net als in race 1 het snelste. Hetzelfde geldt voor Semo Keric voor CP Motorsport in de M2 Trophy. Later op de middag staat race 3 op de planning. De rollende start biedt de rijders een kans op een perfecte launch en het rijdersduo van Hoefner-Maas schiet direct van de derde naar de eerste positie. Hun M240i splitst de F80 M3 van Ruud Olij in de Cupra TCR van Bert en Emily de Heus in de Tarzan. Net als in de vorige race is de baan kletsnat, maar in tegenstelling tot race 2 is de regen gestopt met vallen. Mogelijk dat het asfalt hierdoor opdroogt, al is de zon helaas nergens te bekennen. Dit merkte Daaf Steetjes in de BMW M2 CS Racing ook, met een kleine spin als gevolg. Gelukkig weet hij zich te herpakken en krijgt hij de M2 weer aan de praat om zijn race te vervolgen. Helaas valt op dat moment het doek voor het team van Golden Tree Racing. Hun Toyota GT86 redt het helaas niet tot de finish van race 3. De natte baan levert sensatie, maar vooral ook prachtige beelden. Tijdens het pitwindow is het een drukte van je welste in de pitstraat en nog steeds is de baan te nat voor slicks waardoor de hectiek tot een minimum wordt behouden. Vol gas hervatten de deelnemers hun race, maar met koude banden na de pitstop is het nog oppassen geblazen. Het blijft glad, ook voor Peter de Lauw in zijn Cupra Leon TCR. Gelukkig weet hij de wagen op de baan te houden. Terwijl de middag tot zijn einde komt wordt het wolkendek grauwer en donkerder. Het zwart-witte aanzicht vertoont zich ook op de finishvlag waarmee de eerste editie van de Dutch Racing Trophy wordt afgevlagd. Met de top 3 per divisie in beeld. Divisie 1 is in alle 3 de races gedomineerd door Ruud Olij in zijn BMW M3 voor JR Motorsport. Divisie 2 komt in datzelfde opzicht op de naam van MDM Motorsport met de rijders Hoefner en Maassen. In divisie 3 hebben we een nieuwkomer op het podium met de vader-zoon combinatie van Oscar en Jay Valstar in de BMW M2 CS Racing voor CP Motorsport. De vierde divisie komt op naam van Pieter Jan de Vevere van Allcover Racing Team in de BMW M240i en Semo Keric heeft de M2 Trophy overtuigend weten te winnen met 3 overwinningen op rij. Het tweedaagse evenement wordt feestelijk afgesloten met de podiumceremonie waarbij de winnaars van elke divisie worden beloond met de Dutch Racing Trophy. Na het eerste weekend van de Dutch Racing Trophy staat het klassement er als volgt voor. In de eerste divisie staat Ruud Olij na een geweldig weekend op de eerste positie, gevolgd door Remco de Beus en Ted van Vliet. Alle 3 de rijders komen uit voor JR Motorsport. In divisie 2 staat MDM Motorsport met Hoefner-Maassen met de M240i op plek 1. Op de tweede plaats staat het vader-dochter duo van Bert en Emily de Heus in de Cupra TCR, gevolgd door Semo Keric van CP Motorsport in de M2 CS Racing. In divisie 3 is het akelig spannend in het algemeen klassement. Peter en Matthijs de Lauw staan na het eerste evenement op de eerste positie, dicht gevolgd door de M2's van Patrick Grootscholte en de equipe van Oscar en Jay Valstar op plek 2 en 3. Divisie 4 brengt ons een gedeelde eerste plaats in het klassement met Pieter Jan de Vevere en Bart de Ketelaar die beide 61 punten hebben bemachtigd in de 3 races van dit weekend. Op de derde plaats staat Maarten Baggermans in de BMW 130i van Supreme Motorsport. De M2 Trophy wordt geleid door Semo Keric met Patrick Grootscholte op plek 2. De derde positie in deze trofee is voor Oscar en Jay Valstar. Hasso Keric, Daaf Steetjes en Jan-Willem Boksman staan respectievelijk op positie 4, 5 en 6. De klassementen van alle divisies staan wagenwijd open en kunnen alle kanten op. Het volgende evenement van de Dutch Racing Trophy is op 17 en 18 mei gedurende het Pinksterweekend. Graag zien wij u dan weer. Bedankt voor het kijken.